Ja, waarvan? Wow. Ja, That was real. Sweatshirt. Fick pröv. No.
Sì, anche perché vorrei. Ja, dat is een dame dat. Ja, waarvan? Wal, maar ook wal. Super sale. T'arrêtes. Die zit nu op de aan. Kijk, die gaan we op. Hé, je filmt het. Zo zijn er toch gelopen. Starten. Niet zo af hiervoor. Links. Dan gaan we door Oost en de Zuid. We begonnen in de stad. Ja, sowieso. Mooi. Ja, inderdaad. Je moet pas niet op wat nog. Ik heb nog wat. We met the one. Leidsestraat.